Het is stierblazen. Russisch makelij. Maar componenten uit Canada waar. Hij had vroeger aanschaft op het Schiphol. Ten derde is waar ik kom en toen heb ik hem pakt. Wat maakt je mooi? Hobby. Aparte hobby zeer wat denken. Nou ja. Ja, ik ben wel de sniergek. Kent ik het helpen, maar ik ben mooi een liedje begonnen. Nou, deze hebben we nog niet eens 4 vloog. En 2 keer een dag voortwest, maar geen dag niet. Een soort mensen erin, een soort willen mooi meer. Maar dan ga je op snel met je en om het maatje. Nee, het is geen pretje. Dan weet je wel wat het ding neemt. Vertel eens. Je voorring luidt een 144 pk benzinemotor. Nou, ik denk dat het 1 op 1 is. Dus moet maar niet. Wat hij nog maar snieën? Ja, wat hij meestal met hinders. Zei jou wat eens. Nou, zo heb ik het maar snieën. Kost allebei de hobby's kosten geld. Of net? Ja, want wat kost deze? Daar praten we maar net over. Alle hobby's kosten geld. Nou? Ja. Nee. Maar jouw droom is om Friesland te redden, maar dat niet? Nou, als je dat kent nooit dan. Dat ken je nooit dan, maar als je dat wel zo dat, nou ja, wat is dan ben we beschikbaar. Is het net een beetje te bot voor het snierpeil in Nederland? Ja, maar ken ik nooit de tijd komen. Als het net een bot is, wat dan? Trijgelien hij dan maar zo wat schenken. Dan hebben we toch nog even wat draaien. Ja? Indraaid. Toen ben je even onderslagen? Ja, prachtig. Ja, had ik hem mee te bellen, dus toen konden we even op. Dan moeten we altijd wassen. Als die net meer er terug komen komen. Je glom ervan? Ja, wat dan? Ja, wie ik mooi toch? Dat prachtig. Nou, daar ken er ik niks van. Ik heb hem een keer dat en dat zit ik wel zo blauw. Ophoren! Levensgevaarlijk zien! Jo, verdomme! Hé? Ja, even stoppen. Wat is hier dan?